sweetheart, good night. Now wait a minute. You know you make me want to shout. Keep my heels up and shout. Keep my heels up and shout. Keep my heels up and shout. Come on now. Don't forget to say you. Don't forget to say you. Yeah.
know what it was like, man. Spades in the pecker was throwing down, shootings and riots all around. The cops shooting demonstrators there. South Africa. It's the same thing again. You see, we're in the wrong. Take away from the right. You can see it all. In black and white, yeah, we're in the wrong. Affect the right. You can see it all. In black and white. Make a right. It's not always as plain as black and white. Sometimes there's a whole lot to be seen. That bird in between. Zeer bekend geworden. Het werd geschreven in de jaren 60 tijdens de strijd voor gelijke rechten. En we zingen het vandaag de dag nog omdat de strijd voor rechten en gelijkheid nog steeds voortduurt. Ik wil nu graag voorstellen aan Monique uit Jamaica en Joshua Finkel uit Amerika. Joshua heeft aan de Doverschool in Washington D.C. gestudeerd. Good night, I said to my little son, so tired out when the day was done. Then he said, as I tucked him in, "Tell me, Mommy, what color is God's skin?" What color is God's skin? What color is God's skin? I said, "It's black. Brown, it's yellow, it's red, it is white. Everyone's the same in the good Lord's sight." He looked at me with those shining eyes, and I knew I could tell no lies when he said, "Mommy, why do the different races fight? If we're the same in the good Lord's sight, what color is God's skin? What color is God's skin?" I said, "It's black, brown, it's yellow, it's red, it is white. Everyone's the same in the good Lord's sight." Son, that's part of our suffering past. But the whole human family is learning at last that the thing we missed on the road we trod is walking as the daughters and the sons of God. What color is God's skin? What color is God's skin? I said, "It's black, brown, it's yellow, it's red, it is white. Everyone's the same in the good Lord's side. Everyone.
the same in the good Lord's sight. Everyone's the same in the good Lord's Vorig jaar was een van onze groepen voor de eerste maal in de Sovjet-Unie te gast. De tournee door drie steden was bijzonder succesvol. Volgend jaar keren we ook terug naar dit fascinerend land. Terzelfde tijd zullen 40 Russische studenten de kans hebben aan ons programma deel te nemen. Upif People had de gelegenheid om een folkloristische dans aan te leren en die willen jullie graag tonen. En waarin we wonen, hebben we mensen ontmoet. Mensen die zich met dezelfde vraag bezighouden. Zullen we ooit vrede hebben? Can we sing a song of peace in a world that's full of fear? Can a melody of hope ever hope to dry a tear? It's an easy thing to say, but it's so hard to hear. Well, the fighting ever cease if we sing a song of peace. Yeah.
sing a song of peace when they're knocking down the door. Can you hold it now and pray to hang on to what is yours till the weapons that destroy go to join the dinosaurs? Will there still be hope at least if we sing a song of peace? Trumpet blow across the city down by the bay. Whoa!
that surrounds us. Like the magic of a sunset, and the children playing around us. What a lovely, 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 lovely place to be. But like the day turns into night, there's the other side of sunrise, where people live in cardboard houses, and you can't help but realize there's still so much to do, so far to go. It's an unfinished world, and it's still in the making. It'll take all we can give, 'cause together we are living an unfinished world. I just can't see why there can't be more heart to heart between the nations. Oh, but we might get closer and closer with every generation. Take it just a little further, you and me. It's a dark. Together we are living an unfinished world.
Dankjewel. Dit was echt een geweldig publiek en we hebben een te gekke tijd hier in het gesprek. Zoals u weet is Up Your People een niet-winstgevende organisatie en het is de gastvrijheid en betrokkenheid van mensen zoals u zelf die het ons mogelijk maakt te blijven bestaan. We zijn Hans, Anja en Johan van het Stichting Up Your People Winterswijk, zonder wie we hier nooit geweest hadden kunnen zijn. Dit is slechts één van onze 5 internationale groepen en als we door ons jaar reizen, hebben we de kans om bij meer dan 80 gastgezinnen te zijn. Dus we leren heel veel van de plaatsen waar we allemaal komen. Als er mensen zijn die tussen de 18 en 25 jaar zijn en met ons mee willen reizen, kom dan na de show hier bij het toneel. Daar zal iemand zijn die u al de informatie geeft die nodig is. Dus nogmaals bedankt. Wait a minute. There's still a lot of people we like to thank. We like to thank our host families. Which includes our host mom. Our host dad. The brothers. The sisters. But most of all, we'd like to thank you, Vintage Swag. Cause you make us want to shout. Everything is gonna be okay.
Dank u wel. Nogmaals bedankt. We willen graag deze avond afsluiten en ik hoop dat u ons mee wil helpen met nog eenmaal het zingen van Up With People. Aankomst in Winterswijk dat ze fietsen verleerd was. Nou, op de dag van het afscheid gooit ze zelf een fiets omver. Leuk, hè? Leuk is dat. Een beter vertrek kun je je eigenlijk niet voorstellen. Hi, man. Zeg, Jolanda, nog even een serieuze vraag. Kun je misschien even iets dichterbij komen in verband met de cameramicrofoon? De drie shows in Winterswijk, hoe zijn ze verlopen? Heel erg leuk. Heel ja? erg goed en leuk. Ja. Heel veel energie. Was een hele goede show. Drie avonden volle bak gehad. Ja, drie ja. avonden helemaal vol. De eerste avond was de show aardig goed. De tweede avond was het te gek. De derde avond was het helemaal... Ja? Helemaal... Gingen de mensen helemaal uit hun bal de hele avond? Ja. Ze stonden te dansen en te swingen op de stoel. Zo'n moment van vertrek altijd. Jullie zijn er een beetje aan gewend. Maar wat zegt het jullie? Dat je nu weer afscheid moet nemen naar elders? Ja, voor mij is het natuurlijk een beetje anders dan voor de anderen. Voor de anderen is het weer een ander gastgezin wat ze verlaten. En hup, weer naar een andere stad, weer een ander gastgezin. En voor mij is het natuurlijk, ik verlaat mijn ouders weer. Ja. Hoe is dat, als ik je vragen mag? Zeer emotioneel? Nou, ik weet dat ik over 2 weken terugkom. Ja. Dus dat helpt. En voor Tom zal het iets anders zijn, want voor Tom, die gaat echt weg. Hoe lang gaat hij weg? Een dik half jaar. Ja, en waar gaan jullie nu naartoe? Apeldoorn. Apeldoorn, voor één dag? Nee, morgenavond treden we daar op. En voor 2 dagen? Ja. En voor 1 optreden. En wat is dan de volgende reis? Berlijn, daar hebben we een kerstbanket. Ja. En dan naar Schijndel en Kerkrade. Ja. Zeg nog even tot slot, dit zijn jouw klompjes, daar hebben wij ook mee gefilmd. Chef, we wensen jou de komende tijd erg veel succes, waar dan ook. Dankjewel. En een goed vertrek uit Winterswijk. Dank je wel. Ja? Hey, zeg tot ziens, hè? Tot ziens. Tot ziens. Ja, kan je ook op stap met spul? Ja.
Bell, nice having you here. I'm going home. Thank you. Laurie, where are you? That's enough with him. You have the whole trip. It's okay. You said it. At least we're in the camera. Hi. Oh, where's what can I say? Excuse us. Bye-bye. Have a nice trip. Wonderful trip. And thank you for being here. Okay. Okay. We'll see. I'm so excited about that. Oh, oh, oh. You on this one? Is there no room on that one either? We're on this Liebe Gastfamilie, vielen Dank für eure Gastfreundschaft von Wolfi, Edith, Martin, Susanne, Rachel und Petra. Slavia, naravno, mora da završi sve. Jako mi drago da sam bio u ovom gradu i jako mi drago da sam vas sve upoznao. Thank you very much for your hospitality. Wij willen alle gasten hartelijk bedanken voor hun ontvangst. Ik kom uit de beeld en ik wil Winterswijk ontzettend bedanken. We hebben te gekke tijd hier. Thanks, Winterswijk from the Rocky Mountains of Colorado. Woo! The five of us from the state say thank you. Ready? We bring you sunshine from Tucson, Arizona. Thank you, thank you. Vielen Dank aus Deutschland. Thank you, Winterswijk from the
the show me state of America, Missouri! Bringing the Boston Tea Party to Vintage by Collins. Thank you, host families. Saludos desde el bellísimo país de México. Adiós. Greetings from California, Florida, Arizona, USA. Woo! Oh, baby, yo! Vintage swag from USA. Woo! One, two, three. Hallo. Merci pour tout. Dankjewel. For everything. Oh, hartstikke bedankt voor de fijne dagen. Yo. Schenke Winterswijk. Wijk. Dank voor de fijne dagen. Yo. Schenke Winterswijk. And someday, maybe we'll think that way. Everything is so simple, it's so clear. Crazy, but we like to think we believe.